Spiegels. Kom, Tomke, gauw in de auto. Ik zit al. Huh? Oh ja. Nou, dan kunnen we die kant wel uit. Waar gaan we heen? We beginnen bij Vetje Vinnen. Waar heen? Bij Vetje Vinnen. Nee, ja, dat is een grapje. Vetje Vinnen bestaat helemaal net. Oh, waar zie ik een stom? Nou, een auto had gewoon wij 2 spiegels aan de boetenkant. En daarin kist zien wat er om die heen gebeurt. Had er geen fietsers binnen of zo? Ja, en? Ik kies ze net vinden op deze auto. Oh. Wacht je. Ja, die lijkt erin. Wat doe je nou? Ja, zo zorg ik niet. Nou, kies toch om die heen, Sjen? Had er geen fietsers binnen en... Als het in hier wel goed zit. Ja, dat wel. Maar zo ken ik de dik voor mij net zien. Oeh, ja, dat maakt wel. Voor hetzelfde is die spiegelglad. Spiegelglad. Tonke, Ines, keer.